jaren 1800 stond in de Gouverneurstraat het telegraafkantoor en het gemeentehuis. In die tijd werd de post met de postkoets aangevoerd, waar ook passagiers in mee konden rijden. De Terneuzense Courant vermeldde in die tijd dat er een fraude was gepleegd door de postdirecteur in IJsendijk. Waarschijnlijk was dat Pieter de Zomer. Pieter heeft toen voor 60 gulden aan postwegels van effecten op de rekening van zijn echtgenote gestort. Het werd ontdekt en de postinspecteur werd ingeschakeld. Er was ook kastgeld van 700 gulden verdwenen. De inspecteur vond geen bewijzen en liet de postdirecteur Pieter een telegram seinen naar het hoofdbestuur. Pieter was de enige die kon telegraferen en valste dit telegram waaruit bleek dat alles in orde was bevonden. Pieter heeft daarna vrouw en kind achtergelaten. Later heeft de politie in België in de buurt van Gent iemand aangehouden, maar dat bleek Pieter niet te zijn. Rond 1917 werd het gemeentehuis verbouwd en kreeg een torentje, waardoor er 2 gebouwen naast elkaar met een torentje stonden. Waarschijnlijk was in het lage gedeelte rechts toen een militaire gevangenis gevestigd. Vanuit het gemeentehuis kon men met kabels de klok van de Nederlands Hervormde Kerk luiden. In 1951 werd het gemeentehuis herbouwd en werd het telegraafkantoor het postkantoor. Het artikel in de courant De Vrije Zeeuw vermeldde dat in 1944 de postbode J. de L. op zijn fiets de post naar de tram op de piramide moest brengen. Maar bij de verlaatbrug werd hij overvallen door 3 gemaskerde mannen. Hij kreeg een harde klap op zijn hoofd en viel bewusteloos neer. De banden van zijn fiets hadden ze leeg laten lopen. Later bleek dat de buit 200 gulden was geweest. Het herbouwde gemeentehuis van IJsendijk in 1951 werd van speciaal hekwerk voorzien, ontworpen door veearts Paul van de Vijver. Een koeienkop, tarwearen, een vis, bloemen en een paardenhoofd van een trekpaard.